Goedenavond. Het Nederlands voetbalelftal speelde vanavond in Eindhoven een vriendschappelijke wedstrijd tegen Schotland. Voor de Schotten was dat een uitgelezen mogelijkheid om te zien hoe de vlag ervoor staat. Ruim één maand voordat in Mexico het WK-toernooi begint. De Schotten doen daar mee in Mexico. Het Nederlands elftal dus niet. Maar hoe staat het met het Nederlands elftal? Er was enig optimisme rond het team na de overwinning op de DDR in Leipzig, 12 maart jongstleden. Nederland-Schotland dus. Het commentaar vanuit Eindhoven is van Eddy Poelman. Het Nederlands elftal speelt voor deze interland na verschillende afzeggingen uiteindelijk met drie debutanten. Danny Blind met Sparta, de nummer 2. En de beide spitsen Johnny Bosman en Johnny van het Schip van Ajax. Zij zijn de drie die in deze wedstrijd hun eerste interlandoptreden mogen maken. En dan de Schotten met een echt gelegenheidselftal, want van hen zijn er eigenlijk maar drie die al zeker zijn van een ticket voor het WK in Mexico. De nummer 2, Malpaas, normaal een rechterverdediger, nu centraal op het middenveld. En de beide centrumverdedigers, McLeish en Miller. Ook bij de Schotten, debutanten, 2 in getal. McCoist met nummer 9 en Connor met nummer 10. In de middencirkel de beide debutanten in de aanval van het Nederlands elftal. Eerst van het Schip en dan Bosman. Het is de tweede oefenwedstrijd van het Nederlands elftal. De eerste onder leiding van Rinus Michels als weer verantwoordelijk bondscoach. De eerste ging tegen de DDR in Leipzig en werd toen nog onder Beenhakker gewonnen. Koeman. Blind. Inborg Nederland. Ingreep van Miller, de Schotse aanvoerder. Vanenburg. Van Schip. Blind. Ruimte voor een schot van Koeman. Connor. Miller. En het schot van Miller. Toch nog moeilijk voor Van Breukelen. Eerste schot voor hoekschop. Miller is mee voorin gebleven. En het spel gaat door, ondanks een appel aan de Nederlandse kant. Dertien minuten gespeeld. En het is duidelijk dat Rinus Michels zijn belofte houdt. Hoewel de namen zo links en rechts misschien anders zijn, speelt Nederland volgens dezelfde aanpak als in Leipzig tegen de DDR. Die succesvolle wedstrijd. Wouters is de achterste middenvelder. Van Tichelen. Siloy speelt dus nu aan de linkerkant. In Leipzig was dat rechts. McLeish wint in de lucht van Bosman. Malpaas. Voorzet van Cooper op Sturrock. En dat had best een strafschop kunnen zijn, wat Jan Wouters daar deed tegen Stork. Maar Kool laat het spel doorgaan. De Wit. Van Schip. De Wit. Miller. Vanenburg. Dolt Nery. Gerald Vanenburg. Van Schip dichtbij, balbezit, Gorm, de Schotse doelman. Blind. Jan Wouters. Van Tichelen, de Wit. Bet. Buitenspel dreigt voorin, daarom wacht Bet. Maar nu is het geen buitenspel.
voor McCoist. McCoist. Redding. Met het voetje Hans van Breukelen. Ellie McCoist, topscorer in de Schotse eerste divisie. Spelend voor Glasgow Rangers in zijn eerste interland. Met de kans van Breukelen, de Nederlandse aanvoerder in zijn 21ste interland met de redding. Hoekschop van Cooper, een van de mensen die zich voor coach Ferguson moet bewijzen met het oog op het wereldkampioenschap in Mexico. Olbersten. Opnieuw geen buitenspel. En nu de kans van dichtbij voor Cooper. Het loopt af met een sisser. Schotse inworp van Cooper op Sturrock. Nu aan de rechterkant opgedoken. Overgenomen door Van Tichelen. En de voorzet waar Van Breukelen het weer moeilijk mee heeft, want McCoist was vlakbij. Malpaas. Inzet bij Wouters. Bet. Van Schip. Hoekschop weggegeven door Mary. Vanenburg. Schot Koeman komt niet uit. Blind. McLeish en nog eens Blind. Valken. De Wit. Aan de linkerkant houdt Nederland het veld goed breed en daarom komt Mary nog wel eens in de problemen. Zo ook hier bij de voorzet van de Wit. Het hoofd van Olbersten, Koeman, Wouters. Blind. Bosman legt neer voor Valken. En nu Koeman misschien wel met een goed schot. Nog niet al te moeilijk voor Andy Cor. Schot van Ronald Koeman. Siloy. De Wit. Vanenburg de Wit. Combinatie met Bosman. Maar wie heeft het uiteindelijke schot? Niemand, want Miller verhet in. Vanenburg. Van achteren aangetikt, vrije trap Nederland. Vrije trap richting Van Schip. Vanenburg. Wouters. Bosman. Schot Vanenburg. De Wit tussen drie tegenstanders in. En dat is er minstens één te veel blijkbaar. Connor. Wouters die dan maar eens besluit om in te grijpen. Bet. Stork niet buitenspel. Kan net niet bij de bal. McLeish. Bet. Niet buitenspel, want bijvoorbeeld Wouter stond in het centrum nog. Dus Blind neemt het zekere voor het onzekere. McLeish. En Miller. Die twee zijn goed op elkaar ingespeeld. Ze spelen ook bij dezelfde vereniging, Aberdeen. Koeman. Vanenburg, maar hij is helemaal alleen. Neergelegd door McLeish. Die claimt dat Vanenburg zich liet vallen. Gerald Vanenburg. Min of meer van plaats gewisseld de laatste minuten met Johnny van Schip.
Van Schip speelt nu aan de rechterkant. En Vanenburg meer in het midden. Hier is hij weer aan de bal. Vanenburg. Blind. Wouters. Maar Bosman komt er niet aan. Evenmin als de andere Nederlandse aanvallers tegen die kopsterke verdedigers in de Schotse defensie. Bosman, nu legt hij neer voor Bert. Balbezit heroverd door de Wit. Valken. Van Schip. Blind. Bosman. Maar voorlopig geen defensieve problemen voor de Schotten. Van Tichelen. Bosman. Krijgt een vrije trap mee. Overtreding van Willy Miller. Helmoet Kool, de man kan ook niet helpen dat hij zo heet. Michel Valken voor de vrije trap. Geeft aanwijzingen aan Van het Schip met name. Maar McLeish heerst in de lucht. Wouters. Blind. En de kans voor Gerald Vanenburg. Het is de vijfde minuut van de tweede helft. En eigenlijk de eerste uitgespeelde kans van het Nederlands elftal van de hele wedstrijd. Voor Gerald Vanenburg. Hij probeert de bal in de verre hoek te deponeren. Hij gaat over. David Nery speelt voor Dundee United. Bet speelt voor Aberdeen, de club waar Ferguson, de manager van het Schotse elftal, de basis. Miller, zijn clubgenoot. Wouters. Bosman. Maar in de lucht is het verhaal bekend tegen McLeish. Opening op Cooper. Neemt de bal mee en wordt stevig neergelegd door Adrie van Tichelen. Dat is eigenlijk een gele kaart. En Cole besluit ook tot die conclusie. Paas van Sturrock op David Cooper van de Glasgow Rangers. En die is al voorbij van Tichelen, als hij dan toch nog neergelegd wordt, dus terecht geel. Cooper neemt de vrije trap zelf. Van Breukelen. Olbersten. En weer Olbersten. En zo loopt het goed af voor Nederland, want het is gewoon een doelschop. McLeish leunend over Bosman heen, maar dat mag. Sturrock mag verder. Van Tichelen tegenover hem, die moet natuurlijk nu oppassen, want die heeft al geel. Hier heeft hij in ieder geval het voordeel van het balbezit na het duel. De Wit toch nog. Door de inspanning van bijvoorbeeld Vanenburg hier. Schot van Valken geblokt. En dan orde op zaken via Nery en Gorham. Valken, veel loopwerk gedaan in de eerste helft en ook nu heel actief. Koeman. Blind. Overname Vanenburg. Bosman, nu is hij zijn tegenstander even kwijt. En is het de eerste keer dat hij in de lucht gevaarlijk is. Hij kopt voorbij de tweede paal. Malpaas. McCoist. Van Breukelen. Slechte spelafvatting van Van Breukelen leidt tot een nieuwe kans voor de Schotten. McCoist en Van Breukelen in tweede instantie. Slordig verdedigen aan de Nederlandse kant. Cooper.
En opnieuw Cooper. Laat het aan Miller. En die Amalpaas. Olbersten. En zo heeft Nederland toch even succes. Maar kan het niet uitbuiten, dat succes. Want Bosman houdt het balbezit niet. Geen buitenspel voor Sturrock aan de linkerkant. Sturrock neergelegd door Koeman. En weer geeft Kool geen strafschop. De eerste helft dat geval van Wouters tegen dezelfde McCoist. En nu opnieuw McCoist in een hoofdrol, Sturrock in een hoofdrol. En Koeman. Nederland mag niet klagen. Wouters. Koeman. Simpel tegen McCoy staan. Siloy kan de bal oppikken. De Wit. En nog eens De Wit. Ruimte bij Bosman. In ieder geval een actie die leek succes te kunnen hebben. Koeman. De Wit. Koeman. Als het daar maar gebeurt, laten de schotten Nederlandse combinaties rustig toe. Maar nog niet komt het strafschopgebied in zicht en dan wordt het een stuk lastiger. Blind. Op zoek naar het strafschopgebied en daar is, zoals steeds, McLeish. Mary. McCoist. Malpaas. Geen buitenspel aan de Schotse kant voor Sturrock. Want Van Tichelen stond er in het centrum nog. Hoekschop via Danny Blind. Het is de eerste hoekschop van de tweede helft. Over de helft alweer. Na de rust. Bosman komt weg. Bet. En ook nu wordt er geen buitenspel gegeven. Maar Van Breukelen speelt goed mee. De tribune, de man met de pijp, is de Deense bondscoach Sepp Piontek. Morgen maakt hij zijn selectie van 22 bekend. En hij is hier natuurlijk omdat Schotland met Denemarken in Mexico in één groep is ingedeeld. En Nederland gaat wisselen. Nummer 14 komt erin. Wilbert Suvrijn voor zijn debuut. Het is ook zijn eerste interland. Michel Valken verlaat het veld 18 minuten voor het eind. Siloy. Vanenburg. Koeman. Siloy. Miller. Vanenburg. Ruimte voor een schot. In eerste instantie niet. Suvrijn. Wouters. Koeman. Siloy. Vanenburg. Geen buitenspel van Bosman. Maar wel een overtreding omdat hij zijn tegenstander McLeish in de rug duwde. Ruim 5 minuten voor tijd. Nederland in de opbouw via Ronald Koeman. Blind. Goed ineens op Van Schip. Inworp via McLeish. Van Schip op Suvrijn. Blind. De Wit. Kreeg de bal niet lekker mee en daarom kon Nery terugspelen op Gorm.
Michels met achter hem Advocaat. Verontwaardiging bij Rinus Michels omdat Schotland een vrije trap krijgt. 2,5 minuut voor het eind van de wedstrijd. Cooper. En een hoekschop voor de Schotten. Nederland had er na rust geen één. De Schotten nu de tweede. Cooper. De kopbal van McLeish met de redding van Van Breukelen. Corner van links van Cooper. En de lange McLeish komt, treft de bal vol. Van Breukelen is er. Wel een nieuwe hoekschop en daarvoor is Cooper nu overgekomen naar de andere kant, de rechter. En nu heeft Van Breukelen in principe niet zoveel problemen. Connor. Sturrock. Cooper. Van Breukelen staat bij de eerste paal. De kans is voor McCoist. In de rebound komt Connor er net niet aan. Beste kans in de slotfase voor de Schotten. Maar daar blijft het dan ook bij. 0-0 is het resultaat. Met de slotkans van de Schotten nog eens in de herhaling. Het is Bet die de bal met het hoofd neerlegt. En McCoist die niet kan scoren. Connor evenmin. 0-0 het resultaat. En dat is ook een beetje de tendens van de wedstrijd. Het was een wedstrijd die niet echt veel waarde had. Over 15 dagen tegen West-Duitsland zal het ongetwijfeld waardevoller zijn. Dat was de conclusie van Eddie Poelman. Een flink aantal spelers van het Nederlands elftal weet nog niet, of zegt nog niet te weten, waar het volgend seizoen zal spelen, bij welke club. Zo is Bosman in gesprek met Anderlecht en de transfer van Gerald Vanenburg van Ajax naar PSV, die zou mogelijk donderdag rond kunnen komen. En Ronald Koeman van Ajax, die zou ook, voor geld vooral, van Ajax naar PSV kunnen verhuizen. En dan Adrie van Tichelen van FC Groningen. Johan Cruijff wil hem graag hebben bij Ajax, maar Arie Haan, de trainer van Anderlecht, wil hem ook graag contracteren. Waar speelt Ronald Koeman volgend seizoen en waar gaat Van Tichelen naartoe? Naar Amsterdam of naar Brussel? Gaat naar Anderlecht. En dat is vanavond zijn de clubs rondgekomen. En ik was dan, van de week ben ik persoonlijk rondgekomen. Maar de clubs vanavond pas, dus dat heb ik gehoord. Dus ik ga naar Brussel nou. Cruijff, Ajax, wilde je ook hebben. Wat is doorslaggevend geweest om voor Brussel te kiezen? Internationale voetbal dat Anderlecht altijd wat langer speelt dan de Nederlandse clubs de laatste jaren? Of gewoon alleen het geld? Nou ja, het eerste ook natuurlijk. Het is zo dat Anderlecht toch een hoop internationals heb. En het is net zoals je zegt, ook meestal verder komen als Ajax. En veel verder is op dit moment. En dat is toch wel belangrijk geweest voor mij. Er kan één maar aan zitten. Je hebt nou net een vaste plaats in het Nederlands elftal en dan ga je naar het buitenland. Ja, maar Brussel is niet zo ver hier vandaan. Dus dat, ik denk niet dat dat een punt wordt. Is er over gesproken? Nee, nog niet. Maar daarvoor zeg ik denk niet dat dat voor de heer Michels een punt is. Ik zit dicht bij huis dus. Maar ook voor vriendschappelijke interlands bijvoorbeeld. Want voor dit soort wedstrijden wil Michels dus graag alle mensen ook die uit het buitenland erbij hebben. En dan hoeft Anderlecht die niet vrij te geven. Dat is niet nodig zoals hij zelf zegt. Maar ja, ik denk goed overleg met de club denk ik wel dat we aan het einde komen. Ronald, we hebben in de loop van de wedstrijd twee gevallen gehad die strafschop rijp leken. Bij het tweede was jij nadrukkelijk betrokken. Het had mij niet verbaasd als hij ze twee keer op de stip gelegd had. Nou, twee keer. Ik denk dat het een beetje overdreven was. Ik dacht dat het in beide gevallen geen strafschop was. En ik denk dat je misschien bij de eerste nog had kunnen twijfelen. Maar bij die tweede, ik zette mijn poot erin.
En om de bal te spelen. En hij speelt hem er langs en hij laat zich vallen. Dus ik denk alleen bij het eerste geval dat het misschien enerzijds een strafschop had kunnen zijn. En zeker niet bij die tweede. Als je de waarde van deze wedstrijd vergelijkt met de laatste oefening te land in Leipzig, dan moet je toch tot de conclusie komen dat deze wedstrijd een stuk minder waardevol was, of niet? Ja, ik weet niet. Wat Michels ook heeft gezegd, je speelt weer met een aantal jongens die normaal gesproken niet spelen. Dan goed, met een Gullen, met een Van Basten in de spits, was het misschien aan de andere kant beter geweest voor te oefenen. Maar aan de andere kant zeg je ook weer met een Bosman die de laatste tijd erg goed speelt bij Ajax, krijgt hij ook weer eens een kans. En ik denk toch al met al dat het toch wel leerzaam is geweest en zeker voor de toekomst. Maar het voldane gevoel van Leipzig is er nu niet, hè? Nou, het is natuurlijk weer een heel andere wedstrijd die je niet met elkaar kunt vergelijken. In Leipzig speelden wij uit en toen speelden wij in feite rustig vanuit achteren. En in de thuiswedstrijd moet je toch al proberen om in ieder geval te winnen. En dat was tegen deze Schotten die het, denk ik, achterin ontzettend goed deden. Was gewoon weinig ruimte en daar natuurlijk ook weinig kansen. Van Adrie van Tichelen weten we wat hij het volgende seizoen gaat doen. Het wordt nu tijd dat jij ook eens open kaart gaat spelen. Ja, ik denk dat het eind deze week wel gebeurt. En is nu op dit moment, kan ik je daarover niks meer zeggen. Er zijn contacten geweest. En die zullen een deze dagen wel uitsluitsel krijgen wat mij betreft wat ik ga doen. Zondag zei je, het gaat tussen Ajax en PSV. Ja, grote kans. Grote kans. Wordt vervolgd, denk ik. Van de Italiaanse transfermarkt is ook iets te melden. De West-Duitser Hans-Peter Briegel verhuist van Verona naar Sampdoria in Genua. Hij tekende een contract voor 2 jaar met een jaarsalaris van 1 miljoen gulden. Briegel volgt bij Sampdoria de Schot Graham Souness op en Souness wordt spelermanager bij de Glasgow Rangers. Dan kort wat voetbal uit Nederland. Er was vanavond 1 inhaalwedstrijd in de eerste divisie. Vitesse tegen Heerenveen en Vitesse won in Arnhem met 5-1. Dan basketbal. De coach van landskampioen Den Bosch, Jan Dekker, vertrekt bij die club. Bij onderhandelingen over contractverlenging vond Jan Dekker dat hij bij het bestuur niet voldoende vertrouwen kreeg. En daarom besloot hij zelf maar op te stappen. Dan tot slot wielrennen. We hebben heel kort wat beelden van de 7e etappe uit de Ronde van Spanje. Daar zijn ze. We kijken naar de Fransman Roland Leclerc. Dat is een neoprof. Hij is vlak voor de finish ontsnapt uit de grote groep. Hij moet nog 1 bocht gaan. Dan is een lang rechtstuk van 500 meter nog. Mogelijk een etappe-overwinning voor hem, daar ziet het wel naar uit, maar dan dit. Dat is pijnlijk. En de grote groep zit hem op de hielen, zal hem ook uiteindelijk achterhalen. En Leclerc is dan gedesillusioneerd. De groep gaat er overheen. Dat is jammer voor hem. Gisteren in de 6e etappe won Robert Miller uit de ploeg van Peter Post de belangrijke bergetappe, de koninginnenrit. Miller gaat nu aan de leiding in de Ronde van Spanje, gevolgd door Pedro Delgado. En we kijken nu naar de eindsprint. Daar komt in het midden in de spikkeltjestrui Sean Kelly. Maar hij wordt een beetje weggemanoeuvreerd en daar rechts, dat is Eddy Plankaert uit de ploeg van Peter Post. Hij wint voor Benny van Brabant en derde wordt Sean Kelly. Benny van Brabant segundo. Eddy Plankaert uit de ploeg Post dus winnaar. Robert Miller blijft in de gele leiderstrui op 9 seconden gevolgd door Pedro Delgado uit de ploeg van Schuiten. Peter Winnen is de hoogst geclasseerde Nederlander. Hij staat op een 28e plaats op ruim 4,5 minuut achter Robert Miller. Tot zover deze uitzending. We zijn er morgenavond terug om 10 minuten voor 11 op Nederland 2. In die uitzending hebben we dan even zien. Voetbal. Real Madrid tegen FC Köln. Dat is de eerste wedstrijd in het van de finale om het Europa Cup 3 toernooi. Tennis. Beelden van het invitatietoernooi in Ede. En hockey. De heren van Bloemendaal tegen die van Amsterdam. Morgen dus 10 voor 11 Nederland 2. Tot dan. Dag.